huidige regering is niet kwaadaardig, aldus assembleelid VHP. Verveling onder jongeren leidt tot vechtpartijen. Tuinstoelen in trek bij dieven. Een nieuwe pinautomaat bij Goeiapa. Goeiedag, dit is RegioNieuws TV Suriname van 2 augustus 2021. Mahinder Yogi van de VHP verzekerde het Surinaamse volk dat de huidige regering geen kwaadaardige bedoelingen heeft. Hij protesteert daarmee tegen het beeld dat geschetst wordt door de oppositie. Volgens hen zou deze regering moedwillig bezig zijn de bevolking in armoede te dompelen. Volgens het vooraanstaande VHP-lid zijn de maatregelen die de regering neemt juist bedoeld om de bevolking uit de armoede te halen. Volgens Yogi wordt er hard gewerkt om de crisis te bestrijden. Hij beschuldigde de oppositie ervan in het verleden niets aan de armoede te hebben gedaan. Ze zouden zelfs delen van Paramaribo hebben verkocht en kasreserves van de bevolking hebben gebruikt om het land te kunnen besturen. Aldus Yogi. Afgelopen zaterdag waren de vechtpartijen onder de jongeren bij de Hermitage al. De jongeren komen daar samen en vervelen zich. Ze houden onvoldoende afstand en dragen geen mond- en neusbedekking. Jongeren in Suriname hebben behoefte aan ontspanning, maar krijgen daar weinig steun bij. Thuis kan die ontspanning niet echt worden geboden. Ook na het ingaan van de avondklok bleven de jongeren hangen in het winkelcentrum. De COVID-19-pandemie en de maatregelen daardoor leiden tot lichamelijke en geestelijke klachten onder de jongeren. De overheid wordt opgeroepen iets aan de situatie te doen. Een man heeft 4 tuinstoelen gestolen van een balkon aan de Mahonilaan. De 56-jarige man liep met de tuinstoelen op zijn rug en werd aangehouden door de militairen. Aangezien hij de herkomst van de stoelen niet kon verklaren, werd de politie ingeschakeld. Onderzoek wees uit dat de man de tuinstoelen had gestolen. Ondanks een hoge schutting was het hem gelukt om bij het balkon te komen. De bewoners sliepen op dat moment. De verdachte wordt voorgeleid. De eigenaar heeft zijn tuinstoelen inmiddels weer terug. In het dorp Goeiapa aan de boven Suriname rivier in het district Sipaliwini is een pinautomaat in gebruik genomen. De president, vicepresident en 2 ministers waren aanwezig bij de ingebruikname. De bewoners zijn blij met deze ontwikkeling. Volgens hen is het een hele verlichting voor de mensen in het dorp en omgeving. Ze kunnen nu ter plaatse hun geld pinnen. Een van de jongere inwoners vindt de opening geldverspilling en propaganda. Het is niet de eerste geldautomaat in het binnenland. Waarom dan met een hele regeringsdelegatie naar Goeiapa komen om deze in gebruik te nemen, aldus de jongeman. Bewoners hopen wel dat de pinautomaat regelmatig wordt bijgevuld. In het algemeen zijn de pinautomaten in het binnenland vaker leeg dan vol, aldus de bewoners. Tot zover Regio TV Suriname in samenwerking met Dagblad Suriname. Meer uitgebreide informatie vindt u op www.dbsuriname.com. Dank voor uw aandacht en blijf gezond.